Hoi allemaal, op het kanaal. Vandaag laat ik zien hoe je transcripties of tekst uit YouTube-video's haalt. We gaan naar YouTube en kiezen een kanaal. Ja, ik kies bijvoorbeeld mijn eigen kanaal. Zo. Scroll naar beneden, daar is de knop Toontranscript. We klikken erop. Hier verschijnt onze tekst. Klik op de knop, kies tijdmarkeringen ja. Hier zijn al onze ondertitels. Klik hier om te zien waar de woorden in de video staan. Dat was het. Dit was. Like en abonneer je op het kanaal. Doei allemaal.